Jullie gaan dat ook doen, jullie hebben die synergy. Maar je hebt daar echt niks aan in het huis. Waarom heb ik zo'n belachelijk pak gedaan? Ah wel, ik ga meedoen aan de turbocross. Ik wil naar huis, maar bon. Wat is de turbocross? Eén rondje keihard fietsen in de modder. Simpel. Heb jij er zin in? Zo bakkes. Vraag het eens aan mijn vrouw. Jolien doet ook mee. Dus het is hier echt een heel collega-festijn. Het voelt als gegoten. Ik heb dit eerder gedaan, denk ik. In een ander leven ben ik coureur geweest. Ik had dat goed doen, maat. Ik ben super ziek. Het gaat sowieso niet goed gaan. Stop! Ik heb ergens jeuk op een plek niet nader genoemd. Ja, ik heb een onderbroek aan. Dat mag niet, hè? Ah, dat moet in mijn blote. Doet iedereen dat in zijn blote? Dat is niet waar. Voor comfort, ja, jawel. Hier is mijn teamgenoot, hè. Jongens, dit is al mijn derde Red Bull. Ik heb dus daarnet... Rustig met de Red Bull, hè. Dit is mijn derde. Maar dat voelt wel echt alsof je 3 lagen maandverband aan hebt, hè. Ja, ik weet niet hoe dat voelt om maandverband aan te En ik ben hebben. ook helemaal cute, hè. Jongens, jullie denken van niet, maar ik ben nog even gecoverd. Zelfs komt er reveal. Maar we gaan wel verliezen. Ik kan dat nu al zeggen. Dat is niet waar. Ik heb het gevoel dat ik ga overgeven van de zenuwen. Ik kan dat niet, ik heb dat nog nooit gedaan. Music versus Studio Brussel. Ik laat mij niet intimideren door de concurrentie. Ik heb wel een lichte stress, want als ik niet finish, dan wil het zeggen dat mijn fysiek zo slecht is geworden dat ik dit niet eens meer kan. Dan moet ik misschien wat minder frieten eten. Buiten dat ze niet geschoren zijn, het zijn wel kamoetjes, hè. Hier is die dan, mijn prachtige fiets. Hier ga ik heel hard mee op mijn muil gaan. Heb je mijn teamgenoot al gezien trouwens? Wauw! Geef toe, what a man. Ik ben zo zenuwachtig. Dit is de doorgeefstok. Ah, wat is onze tactiek? Gewoon gaan. Ik denk dat jullie in de top 10 gaan zitten. Maar ik snap nog altijd niet hoe dat de race werkt. Fiets Kijk, wij dus, samen. nee, wij fietsen samen. Eerst de meisjes, jullie staan klaar en als wij komen dan geven we Dat dat is dat door. vet, hè. Ja, jullie gaan dat ook doen, jullie hebben die synergy. Ja, Toch hè? En jullie ook. Maar je hebt daar echt niks aan in het huis. maar wij gaan ook zoveel bier over ons krijgen. Maar er is één stuk, lang, beton, rechtdoor, waar dat er echt het meeste volk staat en daar showeren ze je aan. Bier over mij, ik ga mijn mond open doen. Ah. Dat is niet zo leuk, hoor. Sorry, lieve Q-musicers, maar ik ga winnen. Yo! Alle mensen die thuis kijken, die hebben echt geen idee hoe fucking koud het is, man. Het is zo koud. What the fuck? Steffi is derde op dit moment. Ik moet dat bijhouden, hè? Dat gaat nooit lukken, hè? Ik hoop echt dat ze vooral plezier maken en dat ze niet te ver achter zitten. Dus ik hoop dat de achterstand niet te groot wordt. Ik dacht dat het derde stond, maar derde van achteraan te beginnen dus. Volgens mij is ze daar naar een hamburger gegaan of zo gegaan. Of nog iets gaan drinken. Waar blijven die? Waar blijven die? Ja, dat is het! Aan zijn rondje beginnen. Kom op, Herman! Montevideo is binnen. Echt kapot. Ik kan niet meer babbelen. Ga niet. Kom niks meer uit. Ik ben zo hard op mijn bakjes gegaan. Maar dat publiek was chefskis. En daardoor blijft gegaan. Een allerlaatste applaus laten we klinken voor dit geweldige podium. Proficiat! We hebben een trofee. Wel maar één vlam, want de meneer die dat moest opbrengen heeft hij al kapot gemaakt. Ja, maar we hebben een trofee. Het is even kapot als wij. Wij zijn de Rode Lantaarn.